Roger is heel eenvoudig te bedienen met deze afstandsbediening met daarop de gebruikelijke functies wie play. Er zit ook een pauzeknop op. En stop. En play. We kunnen ook het volume regelen natuurlijk. Zo kent het gaat zachter. Als achtergrondmuziekje bij een etentje bijvoorbeeld. Maar het kan natuurlijk ook een stuk heller. Voor degene onder de rug die niet zo goed meer horen. Heel handig is ook de mute-functie, de zogenaamde stilspeelfunctie. Zo heb je ze nog niet schuurt, die van het elle zo, hè? En stop. En play. Misschien is dat mineur gedunst, dat G mineur is misschien niet zo voor u. Wat zou je dan denken van bijvoorbeeld cis mineur? Of is mineur misschien helemaal niks voor u? Word je daar een beetje mismuitig van? Wat zou je dan denken van het vrolijkers? Bijvoorbeeld majeur. Of toch maar mineur. Of toch majeur. Of toch mineur. Majeur. Mineur. Wat ook heel leuk is de slow motion functie. De vertraagde weergave. We hebben ook een snelle weergave en een supersnelle. En wat is dat? Wat de moelfunctie.